Het is mijn eerste marathon vandaag, dus een klein beetje stress aanwezig. Ik heb toch wel een klein beetje gezonde spanning ervoor hoor. Het is redelijk fris. Ik zal blij zijn als ik aan het lopen ben. Ja, als ik hem rond de 3,5 uur loop, dan vind ik het wel prima eigenlijk. 3, 2, 1. Het is een gezellige marathon, veel mensen onderweg en niet te druk, vind ik ook fijn. Dit wordt mijn 10e marathon. Die smile staat op uw gezicht. Gaat hij er nog af vandaag? Misschien wel, maar je zit er heel snel weer terug op dan. Ik vind het wel een verantwoordelijkheid. Iedereen kijkt naar jou. Jij gaat die 5 uur lopen. Als je dat niet redt... Ja, dan ben ik heel zwaar teleurgesteld. Ik hoop net als vorig jaar ongeveer hetzelfde gevoel te hebben. Plezier, ontspanning, vriendschap, zweten, afzien. Ik heb zin om naar Tenneuzen te lopen. Ik doe zo meteen mee met aflossing. Dus het laatste gedeelte hoop ik dat ze dan ook een beetje voor mij roepen. Waarom dit bord? Ja, waarom? Omdat het doel van Joelle is om onder de 4 uur te eindigen. Beetje aanmoedigen, hè? Ja. Goed hoor, ja, bruik Tenneuzen. Vroeger was hier mijn trainingsparcours op de marathon, dus ik ben nog bij de beste van Zeeland geweest op de marathon. Dus, Wat is uw naam? Van Duizen Ugo. Dat kun nog wel in de ranglijsten wel tegenkomen op de 3e of de 4e plaats. Maar het gaat niet meer. Ik ben in de 70, dus dat gaat niet meer voor zo lang te lopen. Gaat het meneer? Veel te snel vertrokken. Ja? Ja, maar overkomt me wel. Blommaert Peter Biewinga voorbij. En dit is het beslissende moment in die spannende marathon met verschillende koplopers. 55, een nieuw PR voor Martijn. Fantastisch. Ja, en een PR. Ja, die had ik helemaal niet aan zien komen eigenlijk. Ik zag je net dat ik hier bij de finish kwam, toen zag ik vast dat ik er ruim nog 30 seconden afloop. Ja, ongelooflijk. In de vrouwenwedstrijd weinig spanning, want deze Laura Kleinepier, ook uit Middelburg, is oppermachtig. Ze heeft nog tijd om naar het publiek te zwaaien en komt eigenlijk fluitend over de finish in Terneuzen. Ze doet voor het eerst mee en wint in een tijd van iets boven de 3 uur. Bij de kustmarathon ken ik ongeveer iedere centimeter, maar hier was het nieuw en dan loop je ook lekker onbevangen. Nou ja, we hebben het gedaan! Missie volbracht. Op tijd in Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Het finish. De tweede helft, kilometer 28, 29, toen ben ik echt wel ingestort. Hoe was dat zo, je eerste marathon? Afzien? Ik had goede compagnie, maar ik heb ze moeten achterlaten. Mooie marathon, hè? Hele mooie marathon. Kijken door de deze jongeman is. En dan vragen we allemaal roepen op. 5, 4, 3, 2, 1. En daar gaan ze! Heel veel succes. Genieten van 2200 deelnemers. Ik ben Anneliek, ik doe mee voor de gezelligheid. En ik ben Jan uit Middelburg. Ik heb 2 keer eerder meegedaan met een andere marathon, maar voor deze marathon is het echt de eerste keer. Het is lekker weer, dus daar hebben we echt geluk mee. Nou, als je het publiek ziet, ja, dat is meer dan geweldig. Hou vol! Goed dames! Dat duurt echt voor, ik toch. Dat is wel. Ik loop meer dan een marathon, ja. Zonnetje? Het weer, dat is fantastisch. Wie had dat gedacht? Ik niet. Nee, ik ook niet. Nee, zeker niet. Tot in Terneuzen. Dankjewel. Ja, gewoon enthousiaste mensen aan de kant. Dat geeft gewoon energie voor de rest van de tocht. Ja, er zat een steekje in mijn schoen. Waarom doe je mee? Ja, omdat ik vind wandelen heel leuk. Ik loop nu mee als rode lantaarndrager. Voor mij loopt het nu nog vlekkeloos, maar ik hoor wel dat het toch al uitgevallen zijn vanwege laden.
Ja, volgens mij zijn we toch al op 25 of zo. En hoe voelen de beentjes? Hartstikke goed, maar ik ben wel wat gewend. Prima. Hoe gaat het? Prima. Ja, doe heel plezier. Je moet er nog 10, hè? Ik had er al 30 gehad, man. Dat is positief, hè? Fris en fruitig, heel familie hier zo. En de Ik ben 3 kilometer op conditie en 40 kilometer doodgaan. Fantastisch, echt heel fijn gevoel. En nu? Ja, een biertje drinken denk ik. Ja, familie is er, dus even rusten. Je hebt een biertje.